Dat was me een eisje wel. Wat zou het fijn zijn om nu in de stad uit te rusten? Ik moet wel snel zijn, want de poort gaat bijna dicht. Och heden, de poort is dicht en de herbergen hier buiten de stad zijn voor hoeren. En daar ben ik er zeker niet een van. Laat ik bij het huisje kijken, misschien kan ik daar overnachten. Hoi hoi, zou ik hier misschien kunnen overnachten, deze gure nacht? Nou, ik zal het even aan mijn vrouw vragen. Nou, vooruit, we hebben wel plek. Heren mijn tijd, wat is het hier mooi? A few moments later. Wel, train Jans, ik moet de kinderen nu in bed leggen, dus doei. Tot later. Nu jij van huis bent, hoe weet je dan dat je man niet met een ander in bed duikt? Dat zou hij nooit doen en ik ook niet. Oh, is dat zo? Jazeker, ik zou nooit mijn huwelijk schenden voor lust. Mijn vrouw heeft er niet zoveel problemen mee. Ik zou je zo graag willen doen. Oh jee, ik word zo hitsig. Ga dan maar naar je vrouw toe. Nou, die is moddervet, dus die hoef ik niet meer. Ga jij maar naar de hoer, Piet. Mijn eer is mij te belangrijk. Toe, laat me nou eens voelen. Helemaal nog aan toe. Ik krijg er bijna zin in. Hier kan het niet, dus hoe gaan we dit doen? Na het eten ga ik naar de molen. En wanneer ik terugkom, moet jij naast de deur zitten. Als ik hoest, weet je dat ik het ben. En Aaltje dan? Die slaapt zo vast als een paard. Ik heb er super veel zin in. Het is etenstijd. Nou, ik ga op bed. Oké, okay, dan ga ik naar de molen. Er moet nog veel gebeuren. Aaltje van me. Toen ik zo net met je man alleen was, vroeg hij aan mij of ik met hem het bed wilde delen. Wat verschrikkelijk. Zullen wij hem eens even een poets bakken? Laten we wisselen van kleding en hem zo in het ootje nemen. Ga jij maar naar bed, dan neem ik jouw plaats in. Ik heb net drie rauwe eieren leeggezopen. Dat maakt geil. Dreyaans, doe eens open. Stadse vrouwen zijn veel beter dan die boerinnen. Laat ik het aan mijn knecht Joost vertellen. Po, dat was me het half uurtje wel. Zeg Joost, wil jij dat stadspaard ook eens bestijgen? Allemachtig, baas, je begint me heet te maken. Wat zou ik zoenen? Wat zou ik vrijen? Wat heb ik zin in die dijen? En nu wil je wel opeens twee keer? Ik ben het spuugzat! Waarom presteer je met een stadse wel? Nee, nee. Baas, het was helemaal niet die stadse, maar jouw vrouw. Als hij me dood, ik wist het niet. Ik ben niet kwaad, maar ik kan er niet tegen dat een ander met mijn vrouw was. Wij passen niet langer bij elkaar. Het spijt me. Het is mijn schuld, het is waar. Ik heb een lesje geleerd. Je mag je sleutel niet in andermans slot steken. Wat gij niet wilt dat u geschiet, doet dat ook een ander niet. Had ik dit gisteravond maar gelezen, dan had ik dit nooit gedaan. Bedankt dat ik heb mogen overnachten, maar ik moet nu echt gaan. Adieu, Aaltje Melis. Adieu, Trein Jans. Dit verhaal moet ik aan mijn man vertellen, en al mijn neven en nichten. Ik ben er goed van afgekomen. Het kan verkeren.